verschillen, dat de uitdagingen hetzelfde zijn. En ik hoop dat in dat gedachte dat hun majesteit en ook onze staatssecretaris oplossingen kunnen vinden voor ons alle landen, gezien de uitdagingen overeen zijn. Dank u. Dat is ook mooi gezegd, inderdaad. Dank je wel. Nós temos um colégio, dus les eigenlijk, riba é tópico de princípio de concordância, que é o artigo 39 do nosso estatuto. E o artigo eigenlijk diz que nós temos estatuto e isso é reino mesmo cria ordenança nacional que quase mesmo similar com a lei holandesa. A dessa tem preparação para les, me quero compartilhar com os staatssecretaris para também com nós a principal, dus rei, reina e também princesa, que a outra não há na mesma instituição uma publicidade diferente, isso não vai realizar cultura, isso tem uma identidade e uma cultura diferente, mas é reto não é a mesma coisa. E se nós queremos lograr mais publicidade, samenwerking, trabalhar mais junto, é importante para compreender que cada isso tem uma cultura, uma identidade, e que nós temos que buscar a solução aí dentro a diversificação de cultura ng ding reino. Paano também como é local estava o colégio? O colégio está echt uma experiência hobby bonita, algo onde a nós como estudante por assim, então também pasto lo qual nós haya den e colégio scaba, den lessen de staats- en bestuursrecht, e também está een hobby bonita para wak também e familiaal. Vandaag is bij ons een collegedag, tentamens zijn gaande en het koninklijk bezoek. Dus een fantastische, mooie combinatie van een doordeweekse studiedag met hoog bezoek. En we hebben de prinses van Oranje en haar ouders een college aangeboden over de staatskundige structuur van het koninkrijk. En ook ingezoomd op het recentelijke arrest van het hof over het homohuwelijk. Hoe komen jullie naar deze thema? Het is toch wel een pittige thema in discussie in onze samenleving deze dagen. Ja, we hebben een beetje gekeken ook wat de studiekeuze van prinses Amalia is. En toen dachten we, ja, dat sluit goed aan. Aan de ene kant heeft ze maatschappelijke belangstelling, aan de andere kant zitten in haar studiepakket ook rechten. En we hadden ook bij eerdere bezoeken altijd weer gerealiseerd de staatskundige verhouding. Om er echt kennis over te hebben. Ja, dat vergt inspanning, dat vergt studie. En we vinden het altijd belangrijk dat ook te belichten. Omdat soms is die visie vanuit Nederland naar de eilanden heel anders dan vanuit de eilanden richting Nederland of binnen het koninkrijk. En dan is het een mooi moment in zo'n gemengd gezelschap daarbij te blijven staan en daarop in te zoomen. Maar aan de ene kant hadden we heel wat rechtenstudenten. Die gingen door de verschillende jaren heen. Die hebben gewoon op grond van belangstelling en ook die niet in de 3 andere tentamens zaten. Omdat we tegelijkertijd tentamen hadden lopen, konden daar ook alleen maar bepaalde studenten komen. En bij de andere faculteit hadden we gewoon een oproep gestart, omdat we dachten we willen echt een heel gemengd publiek ook tussen de studenten. Voor ons is het ontzettend mooi ook de staatssecretaris en de gouverneur op bezoek te hebben met de koninklijke familie. En zo te laten zien dat we echt in de samenleving staan. En ook kritische geluiden, dat die wel te horen zijn aan de universiteit. En dat we daar ook werk van maken. En vooral als ik nu inzoom op 2034, 400 jaar koninkrijk. Dat lijkt me erg belangrijk daar vanuit de eilanden, op de eilanden. De heel verschillende visies op het koninkrijk ook samen te vatten. En daarover in discussie te gaan.